Zeeland ligt bezaaid met staalslakken en niemand die precies weet waar ze liggen. Een Michelinster minder en ringrijden blijkt minder Zeeuws dan gedacht. Goedenavond, dit is Zeeland de Week. Misschien is de komst van de nieuwe kerncentrales wel helemaal niet zo'n heet hangijzer als het lijkt. Een flinke meerderheid van de Zeeuwen heeft er niks op tegen, blijkt uit een enquête over de belangrijkste thema's van de Tweede Kamerverkiezingen. Bijna 70% van de Zeeuws geënquêteerden heeft geen bezwaar, een kwart heeft dat wel. Een duidelijk Zeeuws thema dat mee kan spelen bij de komende verkiezingen is kernenergie. De mogelijke bouw van 2 nieuwe kerncentrales en de verlenging van de levensduur van de huidige centrale zijn zaken waar een nieuw te vormen kabinet in theorie nog alle kanten mee op kan. Als omroep kregen we veel te horen dat de Zeeuwen wel gevraagd wordt om mee te denken over voorwaarden en kansen als het gaat om nieuwe kerncentrales, maar dat de simpele keuze ja of nee niet is voorgelegd. Dus deden wij dat. Ik vind het niet nodig dat die hier nog in Zeeland komen. Ik zou zeggen, zet maar op de Maasvlakte. Nee, ja, eigenlijk sta ik er vrij neutraal in eigenlijk, ja. Dat ik denk dat de meesten er toch stiekem wel tegen zijn zonder echt te weten wat het nou precies inhoudt. Ik denk toch dat dat de toekomst is. Ik denk niet dat we het met zonnepanelen en windmolens gaan redden. We lieten in vragen van het Kieskompas speciaal voor Zeeland opnemen of er bezwaar was tegen de komst van nieuwe kerncentrales naar Zeeland. Honderden Zeeuwen deden mee met de enquête en bijna 7 op de 10 Zeeuwen die antwoord gaven zien geen bezwaar in de komst. Ruim een kwart ziet dat wel. Ik vind het iets flegmatieks van de Zeeuwen. De Zeeuwen berusten overal in. Dat vind ik een beetje jammer. Ik had het liever anders gezien. Ja, vind ik dat best wel veel niveau is eigenlijk. En ja, ik vind dat eigenlijk juist heel goed en iets heel moois. Nou, heel goed dat er zoveel mensen voor zijn. Ja. Sinds de plannen voor de bouw van nieuwe centrales in Zeeland is er verzet tegen die plannen. In Borselen, maar ook in Biervliet. De uitkomst van de enquête valt daar niet goed. Ja, nou dat maakt me wel heel erg verdrietig. Wij willen gewoon de mensen informeren wat of het zal betekenen als er hier kerncentrales geplaatst worden in de Paulinapolder. Denk maar dat er hier een bouwput komt, dat duurt 15 jaar. Dan krijg je lichtoverlast, geluidsoverlast, stofoverlast. De polder wordt opgehoogd. Vooralsnog lijkt een flinke meerderheid van de Zeeuwen te denken dat die nadelen niet opwegen tegen de voordelen van de komst van nieuwe centrales. Bij een geweldsincident maandagavond in een woning in Terneuzen zijn een moeder en een dochter om het leven gekomen. Agenten werden rond 5:30 naar de Vincent van Gogstraat gestuurd omdat er mogelijk geschoten zou zijn. Ze troffen de 2 lichamen aan in een woning. De hele week is er onderzoek gedaan en donderdagavond maakte de politie bekend dat ze ervan uitgaan dat er geen anderen betrokken zijn bij de dood van de 2. Meestal is het een culinair feestje voor Zeeland, de uitreiking van de Michelinsterren. Maar de provincie met de meeste sterren per inwoner is er begin deze week een kwijtgeraakt. De uitreiking van de Michelinsterren is voor sommige mensen meer een reunie met collega's dan een spannende dag. Chefs die normaal 70 uur in de week werken, hebben hier tijd om elkaar weer eens te ontmoeten. Ja, het is altijd leuk om iedereen weer een beetje te zien en te praten, hoewel het altijd over dezelfde onderwerpen gaat. Maar ja, uiteindelijk als de spanning er een beetje vanaf is en iedereen een glaas champagne heeft, dan worden de gesprekken wel wat minder serieus en gespannen. Voor Kik is het vandaag niet echt spannend. Hij kreeg 2 jaar geleden zijn eerste ster en de verwachting is niet dat hij vandaag een tweede krijgt. Maar voor de ene chef is zo'n dag spannender dan de andere. Zenuwachtig, maar ja, je weet het niet. Je doet je best en je kijkt wel wat er gaat komen. Ik heb gezegd, we komen sowieso naar huis met of zonder, dus dat sowieso. Bij de ceremonie bleek dat Leon Vermeire zonder Michelinster voor Katseveer naar huis kan. Er werden door het hele land maar 5 restaurants bekroond met 1 nieuwe Michelinster. En geen enkele in Zeeland. Terwijl hier achter me de mensen van de Libreia uit Zwolle groot feest vieren met het behoud van hun 3 Michelinsterren, was het nieuws voor Zeeland minder positief. Het aantal Michelinsterren wordt er eentje minder. Het worden er 6 in totaal. Het Vlasbloemeke in Koewacht moet na 13 jaar een Michelinster inleveren. Het is natuurlijk heel naar om dat te moeten ervaren. En vooral om dan weer een beetje de kracht te hebben om weer verder te gaan. Maar ja, het is gewoon heel jammer.
Zeeland moest enkel 1 Michelinster inleveren zonder er dus iets voor terug te krijgen. Maar het is gewoon heel mager gebleven. Dus, maar ja, een magere oogst is meestal het jaar erop een hele volle. Dus we moeten gewoon nog even een jaartje geduld houden. Zeeland heeft nu 5 restaurants met in totaal 6 Michelinsterren. Steeds meer mensen kijken naar het risico op overstromingen als ze een huis kopen. Dat blijkt uit onderzoek in opdracht van het Hoogwaterbeschermingsprogramma, waarin de 21 waterschappen in ons land samenwerken. 1 op de 4 mensen zegt nu te letten op mogelijke overstromingen. Maar er is in bijna alle gevallen ook een bijna rotsvast vertrouwen dat de overheid ze zal beschermen tegen de risico's van hoogwater. Het onderzoek is uitgevoerd onder 1500 mensen. De ZLM-tour, de wielerkoers die al jaren 2 etappes in Zeeland heeft, verschuift naar een nieuwe datum op de wielerkalender. De 5-daagse rittenkoers is vanaf volgend jaar in september, terwijl dat normaal altijd in juni was. Dit jaar ging de ZLM-tour in juni niet door. Er waren te weinig agenten beschikbaar, omdat die allemaal moesten worden ingezet voor de NAVO-top in Den Haag. Door de verplaatsing van juni naar september is de ZLM-tour geen voorbereiding meer voor de Tour de France, maar wel voor het EK en WK. En wie dacht dat ringrijden iets typisch Zeeuws is, heeft het mis. Want ook in Friesland doen ze aan ringrijden. In een museum in Friesland is een tentoonstelling te zien over de Friese variant van het ringrijden. Dat Friese ringrijden gaat net even anders dan in Zeeland. Zo rijden ze allemaal met paard en sjees in draf, wat we ook wel in Zeeland zien. Maar als je goed kijkt, zie je dat ze hier de ring steken met een houten pistooltje uit een houten hand. Maar er zijn ook overeenkomsten. Nou, een overeenkomst is dus wel, met name ook in die sjeesjes, dat je ziet dat het echt folklore is. Hè? Dus ook wij rijden altijd onze klederdracht, dat zie je ook in Friesland. Altijd in de prachtige Friese kleding. Dat doen wij in de Walcherse of de Beverlandse klederdracht. Dus dat daar het folklore, dat daar prachtig tot uiting komt in die sjeescombinaties, ja, dat is denk ik bij beide provincies van toepassing. Wat Zeeland misschien nog iets unieker maakt, is dat we ook de variant hebben achter ons, namelijk te paard, op het paard, ringrijden in galop. Ringrijden komt ook als folkloristische traditie voor in Duitsland en Denemarken. Dus wie weet zit er in de toekomst nog wel een Europees kampioenschap in. Zeeuwse overheden hebben geen idee waar in Zeeland op het land staalslakken zijn gebruikt. Dat blijkt uit het onderzoek van Omroep Zeeland. Alleen de gemeente Middelburg en Schouwen-Duiveland konden plekken aangeven waar deze restproducten uit de staalindustrie zijn gebruikt. Die laatste gemeente gaat ook onderzoek instellen naar plaatsen waar mogelijk nog meer staalslakken liggen. De staatssecretaris heeft een beperking ingesteld op het gebruik van staalslakken op het land en een verbod tot juli volgend jaar op nieuwe staalslakken in de Schelders. Uit verschillende onderzoeken is gebleken dat staalslakken op land gevaarlijk kunnen zijn voor de volksgezondheid als ze in aanraking komen met water. Ze mogen dan ook niet gebruikt worden op plaatsen waar mensen mee in aanraking kunnen komen. Maar waar kan dat dan gebeuren? Omroep Zeeland vroeg het aan alle 13 gemeenten en de provincie. De conclusie? Ze hebben geen idee. Er waren 2 gemeenten die met concrete antwoorden kwamen. In Middelburg zijn een aantal locaties bekend en Schouwen-Duiveland wil onderzoeken waar producten zijn toegepast die mogelijk staalslakken bevatten. Het is gewoon toegestaan geweest, het hoeft ook niet gemeld te worden. Dus ja, eigenlijk is die informatie niet van achter een bureau te achterhalen. Dit is een voorbeeld van een plaats waar al van bekend is dat er staalslakken liggen. De Prunje Hill, net buiten Seroskerke op Schouwen-Duiveland. Hier ligt sinds de jaren 90 ruim 1 miljoen kilo staalslakken. De vraag is hoeveel van dit soort locaties de gemeente moet gaan bekijken. We zullen zo'n 400 plekken onderzoeken. En ja, daar gaan we natuurlijk mee aan de slag. Maar we hopen eind dit jaar of misschien begin volgend jaar daar wel uitkomsten uit te hebben. De gemeente Middelburg heeft 5 locaties aangegeven waarvan ze weten dat ze gebruikt zijn. Een daarvan is bijvoorbeeld het parkeerterrein voor de Schouwburg in de stad. Maar dit is er ook een en dit is een wandelpad in de wijk Douwendalen. En ik sta hier op een soort grindondergrond. En hierin bestaat 2/3 van het grind bestaat uit staalslakken. En dat kun je heel makkelijk testen met een magneet. Als ik die heel even op de grond laat, ook al is het maar 1 seconde, dan zie je eigenlijk meteen
Dat hij zich helemaal volzuigt met het grind dat op de grond ligt. Dat is een teken dat voor een groot deel uit staalslakken bestaat. En op zich is dat nu geen enkel probleem voor de volksgezondheid. Want ja, het ligt er, het is allemaal in orde. Maar als het hier droog wordt en er ontstaat een soort stof, dan kan het wel problemen opleveren in mensen de luchtwegen en irritatie aan de ogen bijvoorbeeld. En vooral kinderen zijn daar gevoelig voor. En dat is ook een van de redenen dat de overheid heeft gezegd, het komende jaar sowieso mogen deze vorm van staalslakken niet meer gebruikt worden. Maar ja, hier liggen ze al. Ouders van overleden kinderen in Hoek zijn ongerust. Ze zijn bang dat de graven van hun kinderen zullen worden geruimd. Ook kunnen sommige nabestaanden de grafrechten niet meer opbrengen als er een nieuwe regeling komt. De kindergraven op de algemene begraafplaats in Hoek zijn nu van de gemeente Terneuzen. Maar die wil dat het particuliere graven worden. De nabestaanden voelden zich overvallen door de plannen van de gemeente. Ik maak me ongerust dat het voorstel in één keer uit de lucht is komen vallen. En dat de ouders daardoor toch een beetje van streek zijn geraakt. En ja, oude wonden gaan weer open. Voor een particulier kindergraf moeten grafrechten worden betaald. €544 voor 10 jaar. Veel geld voor sommige nabestaanden. Daar is vrijwel altijd een oplossing voor te vinden. Er zijn veel verschillende betalingsregelingen mogelijk. Nabestaanden konden tot 6 oktober reageren op de plannen van de gemeente, maar die termijn wordt verlengd. Als ze helemaal niets van zich laten horen, bestaat de kans dat het graf van hun kind op termijn wordt geruimd. Maar dat zal niet de komende maanden zijn. Hier worden de komende maanden geen kindergraven geruimd, nee. De gemeenteraad van Terneuzen buigt zich nog over de plannen voor de kindergraven. De gemeenteraad van Tholen is donderdagavond akkoord gegaan met het verder uitwerken van een ambitieus plan. €36 miljoen moet het gaan kosten. En voor dat geld moet onder andere de multifunctionele accommodatie Mulvliet in Tholenstad drastisch worden opgeknapt. Het aantal inwoners van de gemeente Tholen groeit en de voorzieningen zijn danig verouderd. Mulvliet wordt ook wel het sociale hart van Tholenstad genoemd. Er is een sporthal, je kunt er feestjes geven, er is een jeugdhonk en muziekles. Maar in feite is het zwaar verouderd, zoals de sporthal. Het probleem is hier dat we moeten gaan verduurzamen. Het is verouderd. We hebben onvoldoende capaciteit, het voldoet niet meer aan de afmetingen. Sommige wedstrijden kunnen hier niet gespeeld worden. Het plafond is vrij laag. Het is te laag en we stoken nog op gas. Dus we moeten echt een inhaalslag daarin maken. Het is 45 jaar oud. En dat is net als met een huis, dan moet er toch op een gegeven moment iets gebeuren. Dit is ook ouderwets? Ja, dit is wel een mooi voorbeeld om aan te geven waarom we toch op zoek een nieuwe multifunctionele accommodatie willen bouwen. Je hoort het al, hè? Flinke muziek. Als zij bezig zijn hier met de trompet kun je eigenlijk nauwelijks daarnaast vergaderen. En het jeugdhonk in Mulvliet is volgens de gebruikers ook aan vernieuwing toe. Het mag wel groter, want het is best wel klein. Nu komen, en nou gewoon niet alleen maar gewoon van die saaie tekens, gewoon iets van een tapijt of zo. Dat is ook wel leuk. De gemeente heeft grote plannen. Niet alleen krijgt Mulvliet er een veel grotere sporthal bij. De naastgelegen accommodatie van voetbalvereniging Tholense Boys moet worden aangepakt. En het middelbare Calvijn College zou een heel nieuw gebouw moeten krijgen. Ja, Tholen groeit, hè? Dat is één stukje van het verhaal. Ja, deze sporthal hier die heeft geen wedstrijdafmetingen, dus je kan er ook bepaalde sporten gewoon niet uitoefenen. We hebben ook gewoon te weinig capaciteit. Deze zaal kun je in tweeën knippen, dan heb je 2 zaaldelen. Maar eigenlijk hebben we 4, 5, misschien wel 6 zaaldelen nodig. Dus die ambitie die willen we ook wel passend bij hoe Tholen groeit en zich ontwikkelt in dit gebied proberen te realiseren. Want de gemeente Tholen krijgt er de komende jaren zeker 1000 woningen bij. Opvallend is dat de gemeente de €36 miljoen van het project gewoon uit de eigen spaarpot betaalt. Wij hebben een solide financieel beleid. Ook een compliment richting de gemeenteraad die uiteindelijk die financiële keuzes heeft durven maken. Het ook in alle andere kernen lopen volop projecten. Het is niet alleen in Tholen dat dit soort dingen gebeuren. We zijn bezig om met onderwijshuisvesting in elke kern op orde te brengen. Maar ook investeringen in dorpshuizen. Het gebeurt overal in Tholen. En op vrijdag werd bekend dat de onder 17 teams van voetbalclubs Zeelandia Middelburg en RBC... die afgelopen weekend betrokken waren bij een grote vechtpartij... 30 dagen geen wedstrijden mogen spelen. De KNVB heeft dat besloten. Vlak na de wedstrijd kregen de spelers en ouders ruzie. In totaal waren 40 à 50 man betrokken bij de vechtpartij. De politie kwam met meerdere wagens naar het sportpark in Middelburg. De KNVB onderzoekt de situatie en tijdens dat onderzoek komen de teams dus niet in actie.
Transportbedrijf Tieleman Logistics uit Kloosterzande is door de rechtbank failliet verklaard. Het bedrijf bestaat sinds 1922, maar heeft te maken met een betalingsachterstand. Op dit moment wordt alleen het noodzakelijke werk gedaan. Een curator kijkt of er een doorstart mogelijk is. Bij het bedrijf werken 90 mensen. En in het Belfort in Sluis ontbeten gisteren deze basisschoolkinderen uit Katzand samen met burgemeester Marga Vermu. De kinderen werd bijgebracht dat ze precies deze maaltijd niet moeten overslaan. Dan zou je buikpijn hebben en dan heb je ook niet zoveel energie, denk ik. Exact. En niet alleen de kinderen, ook de burgemeester heeft dat goed in haar oren geknoopt. Wat ontbijt u dan meestal? Nou, meestal heel saai, gewoon met een boterham. Nou, wat zit erop? Kaas, ja. Niet meer dan dat? Nee, niet meer dan dat. Nee. En daar functioneer ik al jarenlang redelijk goed op, denk ik. Ja. Andere Zeeuwse gemeenten deden ook mee aan dit zogeheten burgemeestersontbijt. En tot zover Zeeland de Week. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Een heel fijne avond en heel graag tot morgen.